Mon red matu da ya. Wela hansi da wachtu da. Hadden contador, alleen maar komt de contador daar die wij binnen loinat met mij of misschien loinat bij mijn buur je. Aga hadden contador daar die wij binnen loinat was. Allemaal bij hem bossahal guishal. Our menage. Aga een tamme doet willen wel die over lezen over kulio. Aga holen heel de werza. Aga nog aan die was op mijn hader dus koste leona, non gado ne o ja ma haro lena ma haro brazo. Se tu gole wa che quel bunna me paua. Se tu ma haro hulgan de pegemen gaude de bois da gole. A te pegemen gaude o ra che cal spenu miele. O miele gra spenu ne kan iele. Goto ha. Me hada dit just ka me wa bitek dau trilu pelo de bajone. A boa lei, tu uso quel capo ba. Conosce lei. Haga menage position va gagner gole, haga kommer forte i gagner. Haga in kan i journal passer ils hommes dans les gaufres a tapa de i buejo a di stoccane o es diuis terguis a helaas de mahado ma holera onne kan doigalo o holava kindjuse o nuskelo na nuske o gewa meno don pocket anu sel mama a poda joba posa hezo ma pois hola kingusamena sai po de zamata depois de hola haga po de hober validade president vai gen como fotanea organizacional e se vali buis o de o diu sterus pedeu pemcois a hole mazat a zonena onne kan daulure daugen gwellerit wat bitte daulu gwelleris om me sapois o ja mijn members dobe kreeg die han nog o goteer ha maar kreeg dat het han sella rukse bantia hadden we later rukt om de boys hole zet u wat op bij po da po laat ons man tot de boys hole ta ha fi dat doen en pot dan ti o bido hoort op idro ha ben fin wat dat wij is ha gedaan hoe het dan pot plein zomaar de mam ma mam ne que gade son du stu maar zat et puis un facteur man